Omgevingsvisie Kanaaleiland en Transwijk. Doe mee met de online workshops. Linda Voortman, wijkwethouder. Welkom op mijn thuiswerkplek. We hebben elkaar op 7 maart in het Krasstation ontmoet. Toen hadden we hele interessante gesprekken om te komen tot de omgevingsvisie Transwijk Kanaaleiland. Ik vond het in ieder geval heel interessant om zoveel van jullie te ontmoeten. Helaas is fysiek ontmoeten nu niet mogelijk. En daarom organiseren we nu een aantal online workshops. En we doen dat over de volgende thema's. Ten eerste over groen. Het tweede onderwerp heet Jongeren op 1. En het derde onderwerp is Trots op de wijk. Want dat waren de onderwerpen die uit de gesprekken op 7 maart kwamen. En we voegen daar nog 2 onderwerpen aan toe. Over wonen en over mobiliteit. Paul, wijkbewoner. Ik woon in Transwijk Noord. En ik praat erg graag mee over de nieuwe omgevingsvisie voor Kanaaleiland en Transwijk. Om die reden volg ik ook de workshops van de gemeente Utrecht. Amina, wijkbewoner. Als actieve wijkbewoner ben ik vanaf het begin betrokken bij de omgevingsvisie. Ik zit mij met name in voor de belangen van de jongeren. De jongeren in de wijken Kanaaleiland en Transwijk hebben heel veel behoefte aan ontmoetingsplekken. Niet alleen maar om voor vrije tijdbesteding, maar ook voor schoolwerk en gewoon dagelijks begeleiding. Jongeren op nummer 1. Nathan, wijkbewoner. Ik doe mee omdat ik het belangrijk vind om je stem en mening te laten horen voor de omgevingsvisie. Ik weet dat veel mensen denken het heeft toch allemaal geen zin. Daar ben ik het niet mee eens. Als je niks zegt en niet laat horen wat je ervan vindt, wordt er sowieso niet naar je geluisterd. Meedoen is heel gemakkelijk. Dat kan via uw laptop, via uw smartphone of via uw tablet. Doet u mee? Doe jij ook mee? Kom virtueel meedoen, meld je aan. Ja, dus als het goed is zien we elkaar dan in de digitale virtuele bijeenkomst. Doei! Kijk voor meer informatie op www.utrecht.nl/omgevingsvisieket.